Hij wil even allemaal de tong uit. Schieten! We hebben meer dan de andere twee. Wow! Dit is op YouTube. Wat een schitterend doelpunt! Dit is op YouTube. We zijn het volgende doen. Goed zo. En één keer hoor, jongen. Dat is een doelpunt, hè? Ik ga doen. Ja, nu Gerber roepen. Wat? Bedankt voor de koffie. Bedankt voor de pizza. Bedankt voor de koffie. Bedankt voor de koffie. Bedankt voor de koffie. Nadia. Goed jongen. Actie. Help hem, help hem. Voorzet. Actie. Help hem. Rustig. Snel. Hey. Lars. Hey, Lotte. Hey, Lotte. Briljant. Goed zo, jongen. Maak moeilijk. Oh, kom op, Chris. Beste bal. Voor de goal. Ah, jammer. Weg. Voorzet. Ah, lekker. Tweede. Op Lars. Voorzetje. Ja. Nou. Hey, Chris. Hey, look.
Actie Lotte, actie! Kom maar naar de bal, Chris! Ja! Dat is ook goed. Heel goed. Ga door, Anton! Goed zo. Als we nu staan, weet ik. Even staan. Moeilijk maken. Goed. Jongen. Actie. Goed zo. Zakken. Omdraaien, Chris. Goed zo, Anton. Goed gedaan, Anton. Goed gedaan. Goed gedaan, Anton. Goed gedaan. Kom op, last vrij, last vrij. Lange bal. Spelen. Goed zo. Go. Hey. Kampioenen. Kom Jot! Kom Jot! Goeie bal! Hoi hoor. Die voor deze ook kappen. Je hebt een hele mooie kap. Doei. Snap je? Hij komt weer. Welke vind ik mooi? Die is ook wel Hoe is het nou om kampioen te werden, Lars? Hoe is het nou om kampioen te zijn, Anton? Lotte, hoe is het nou om kampioen te werden? Hoe is het nou om mem van een kampioen te werden? Ja, geweldig. Ja, zus? Ja. Ja.
Ja, ik weet niet wat ik moet zijn. We hadden ook nog wat even een aardigheidje voor terechte kampioen. Krijg je van de club krijg je nog een echte medaille, maar nou, anders is het ook zo kaal, dus dan zal ik jullie even een hele mooie medaille opdoen. Ja? En een super trotse trainer. Iedereen heeft dat van het seizoen hartstikke goed gedaan. En we gaan zo door met z'n allen. Ja? Jongens, gefeliciteerd! Ja, Kas. Gefeliciteerd, jongen. Je eerste seizoen. Hou nog kampioen. Kijk eens, alsjeblieft. Pieter. Ook gefeliciteerd, hè? Kijk eens. Heel gewoon. Gefeliciteerd, jongen. Echt een goede verdediger geworden, hè? Kijk eens. Zo. Alsjeblieft, hè? Nou, Lars. Jongen, gefeliciteerd. Kijk eens, alsjeblieft. Gefeliciteerd daar, jongen. Hè? Hartstikke goed seizoen. Kijk eens. Ja, alsjeblieft. Hey, jongen, gefeliciteerd. Kijk eens. Anton. Gefeliciteerd, jongen. En verdiend, hè? Kijk eens. Oh, hier zit ook wat snoep in. Ja. Schreeuwende persen. Kampioenen! Ja, dat het verslag. Dit is het verslag? Ja, dit is het verslag. Dit is hem, hè? Ja, dit is Nou, prima joh. Ja. Mag ik mee? Jongens, mee? Rechterhand, hè?
prachtige verdeleractie, hè? Spelen! Juist! Ga door! Juist! Hoppa! Hey, Jan! Daar is hij al, hè? Pieter! Ja, dat vinden maar niet zo. Ja. Doet die keeper dat zo? Dat is toch geen auto? Actie! Nou, dit is dan erover. Yo! Wat een actie! Hey! Woe! Skitterende goal! Nou, kom op! Ja, mooi bal! Nou! Zakken! Lotte, zakken! Zakken! Hoppakee! Waar is Pieter? De handen omheen. Goed. En naar voren! Spelen! Spelen! Goed zo, jongen. Lotte voor de goal. Jacht voor de goal. Geef de bal. Oh. Lange bal, Lars! Hele lange! Rust. Ruststijl. Oh, Pieter. Ah, jongen. nou. Eén is genoeg. Zo. Wie die dan? Wie die kan niet. Oh, daar. Oh, daar. Is die bal hard racing? Hey, goed hè, hoekje. Geweest. Nou, is wat gezegd.